Tientallen studenten van het Friesland College doen stage bij de V&D in Ljouwert. Daar moesten nou dus orenstages waarin het plak komen, maar dat is goed slagen. Een man of 20 tot 25 moeten we opnieuw plaatsen. En daar zijn we in de week nadat V&D failliet ging keihard mee aan de slag gegaan. Om contact op te nemen met de bedrijven waar we mee samenwerken en waar we contacten mee hebben. Om de stagiaires daar te kunnen plaatsen. Jonkende stageplakken die er net meer binnen, smieten de faillissementen het Friesland College ook nije kansen op. Er zijn natuurlijk wat stageplaatsen nu verloren gegaan en er zullen misschien nog wel wat volgen. Maar het dwingt ons ook wel om andere oplossingen te verzinnen. We zijn met het Friesland College ook bezig met praktijkroutes op dit moment. Dat is een hele andere vorm van samenwerking. En we merken dat heel veel bedrijven gewoon nog steeds openstaan om mensen op te leiden. Ondanks dat haast alle studenten weer een stageplak hebben, maakt je gewoon haar toch wel zwargen. Ja, ik maak me wel een beetje zorgen, want ik natuurlijk ook de opleiding handel-ondernemer volg, verkoopsspecialist. Ja, ik wil later wel een baan natuurlijk, want alles gaat tegenwoordig online. Nou ja, dat is natuurlijk een teken dat er van alles aan de hand is in de detailhandel. De detailhandel verandert, de samenleving verandert en wij proberen daar op school ook op in te spelen. Door een andere medewerker op te leiden. Wij proberen de medewerker van de toekomst op te leiden. Zet het die net onder het denken en dan denk je van misschien moet ik iets oors kiezen? Nee, eigenlijk niet, want ik doe dus een opleiding verkoopsspecialist. En wij moeten er gewoon voor zorgen dat de mensen komen in een winkel en denken van die verkopers geven ons fijn gevoel. Ik moet vaak terugkomen. Okay. En dat is misschien leuker dan online bestellen.